Hardy Mertens, een muzikale alleskunner. Zijn prachtige manier van componeren. Hij volgde zijn hart, ook in wat hij schreef. Heel speels, heel melodisch en vaak ook zeer dynamisch. Ik denk dat het ook bepalend is voor zijn hele levensweg die hij gaat. Zijn carrière en al datgene wat hij over de hele wereld bereikt heeft. Hardy Mertens, componist en dirigent. Liefst meer dan 170 composities van zijn hand worden wereldwijd uitgevoerd. Hij is geboren in Landgraaf en woont in Kerkrade. Het is heel moeilijk om iets te vertellen over je eigen muziek. Daar zit je zo kort op, dat ben je zo zelf, dat je eigenlijk alleen maar kunt vragen, verlangen van mensen, luister maar gewoon naar wat ik geschreven heb en vorm daar zelf je beeld over. Muziek van andere mensen kun je analyseren. Soms als dirigent moet je die ook analyseren om hem te interpreteren. Maar met je eigen muziek, dat is echt steeds iets heel raars. In het geval van The Calm Before the Storm, de stilte voor de storm, heb ik mij in eerste instantie laten inspireren door iets dat Maurice en Denise Nijsten ooit een keer tegen mij vertelden. Dat is dat de redding van de kunst, de ongelooflijk uitgebreide kunst van Charles Eyck, eigenlijk zijn doofheid geweest is. Dus die stilte van die doofheid is eigenlijk de stilte voor de storm van dat ongelooflijk uitgebreide oeuvre. Als je dan een drieluik in muziek wil maken over de kunst van Charles Eyck, kun je niet anders dan een keuze maken. Dus ik heb mijn keuze laten vallen op het Bevrijdingsmonument in Maastricht, de Sint-Hubertuskerk in Genhout en het schilderij Lof der Zotheid. Geen toevallige keuze, want Charles Eyck is ook een man met 1000 gezichten. Dus ik heb 3 kunstwerken uitgezocht die zo contrasteerden alsof ze door 3 verschillende mensen gemaakt zouden kunnen zijn. En dat probeer ik ook in dit stuk. Ik heb ook echt pauzes genomen tussen het schrijven van de 3 delen om mezelf zo aan te passen aan mijn eigen schrijven dat ik er min of meer op hoop dat het publiek denkt dat het door 3 verschillende componisten geschreven is. Het eerste deel, Bevrijdingsmonument, is een heel rigide, streng, stoer macho-stuk. Je hoort daarin natuurlijk de bevrijding, maar vooral de ellende die aan die bevrijding voorafging. Tweede deel, Sint-Hubertuskerk, daar hoor je eigenlijk in de liefheid en het geloof en de hoop in de toekomst. Dat is een deel geworden dat heel erg romantisch is, misschien wel modern romantisch, maar waarin de fonetische altstem, de fonetische zangstem, een rol speelt die weer teruggaat naar de doofheid van Charles Eyck. Er wordt dus geen tekst gezongen, er worden klanken gezongen. Het derde deel, Lof der Zotheid, waar ik nu middenin zit in het schrijven, dat wordt voor het Limburgs Fanfare-orkest de echte uitdaging. Deel 1, daar zullen ze waarschijnlijk 2 repetities voor nodig hebben. Deel 2, daar zullen ze waarschijnlijk een keer doorheen spelen en dan is het af. Deel 3, daar moeten de tandjes op elkaar. Dat is echt lastig. Maar dat is dan ook wel een uitdaging voor het Limburgs Fanfare-orkest. Want als je zo'n orkest wilt triggeren, dan moet je zijn worst voorhangen, zoals ze dat hier zeggen. Dan moet het wel iets voorstellen. Dus ze moeten daar wel de schouders onder zetten. Nou heb ik nog iets gedaan, voor het eerst in mijn leven. Ik heb niet alleen zelf naar die 3 kunstwerken gekeken, maar ik heb een vriendin van mij, Clemmy Hansen, gevraagd om met mij mee te kijken. En ze zit zelf ook in die kunstenwereld, is heel visueel ingesteld.
En ik heb haar gevraagd om met mij mee te kijken. En zij kwam met verrassende dingen die mij wel beïnvloed hebben in het schrijven. Waar ik spreek bijvoorbeeld over het bevrijdingsmonument als een macho stuk, ziet zij met name bevrijding. Het is afgelopen. Laat maar los. Laat maar komen. En dat zit er dus ook in. Deel 2. Ze liep die kerk binnen. Ze zag de geweldige kunst van Charles Eyck. En ze zag, ik voel me thuis. Ik voel me veilig. Het is net alsof hij een warme deken om me heen gooit. Nou, dat heb ik dus echt meegenomen. Dat kom je tegen in dit stuk. En Lof der Zotheid. Voor mij is en was het een gemene carnaval. Geen gezellige carnaval, maar een gemene carnaval van mensen die zich achter hun maskers verbergen. Klimmy ging nog een stap verder en die zei, laat maar zitten, ik verdwijn. Het hoeft voor mij niet meer. Nogmaals, ik zit dus nog midden in dat derde deel. En zo heeft dankzij Maurice en Denise Nijsten de figuur van Charles Eyck een waanzinnig belangrijke plek in mijn leven gekregen. En ik beweer, in zoverre ken ik me dan zelf toch een beetje, dat het op een bepaalde manier mijn leven veranderd heeft.
Thank you.